Welkom, deze keer een flopshot bij Drills & Skills. Ik ben Wil Besseling. Ik ga jullie laten zien hoe we dat doen. Nou, zoiets dus. Het flopshot. Niet het makkelijkste schot. Ook het schot wat je eigenlijk probeert te vermijden als je het niet nodig hebt. Maar toch wil ik er even aandacht aan schenken om jullie te helpen dit schot makkelijker uit te voeren. Dit schot vraagt om veel precisie. Wat vraagt het vooral? Blad open. Je moet versnellen door de bal om zowel de hoogte als de lengte te krijgen. Dus belangrijk is blad open. Daardoor staat je stand ook iets open. Handen zijn laag, waardoor je de club kan laten gaan onder de bal door. Komt hij mooi hoog, niet te hard. Wat je met de normale chip doet, is dat de armen en de club hetzelfde blijven. En met de flop wil je eigenlijk dat hij met de rechterhand gelijk is. Dus dan laat je hem gaan. Tweede ding waar ik het over wil hebben, is het gewicht van je lichaam. Dus eigenlijk je bovenlichaam, je borstbeen, blijft op dezelfde plek. Want als dat gebeurt, dan komt de club over het algemeen op hetzelfde punt beneden. Wat super belangrijk is bij dit schot. Bij een volle swing verander ik meer van gewicht, van rechts naar links. Maar als ik dat hier doe, dan komt de club vaak op een verkeerde plek beneden. En dan raken we de bal verkeerd en is het moeilijker te controleren. Dus belangrijk, blad open, je staat ietsjes links, handen laag. En je blijft vooral gecentreerd met je gewicht. Dus je ziet, ik kan snelheid maken onderin. Dat doe ik ook met de handen. Gewicht blijft op dezelfde plek, waardoor de club goed beneden komt. Ik kan hem laten gaan, handen er doorheen, bal gaat omhoog. Niet te veel snelheid, komt zacht neer. Ja, die is lekker zeg. Had je hem? Zijn we erin of niet? Mooi schot om te oefenen, uitdagend. Ga het oefenen, stop er tijd in. Kom je er niet uit, vraag hulp aan je pro. Maar zeker is dat als je dit schot onder de knie krijgt, je ook dan meer birdies gaat maken. Voer je scores in de app golf.nl. Zo doe je automatisch mee met de Big Green Egg Birdie Ranking en maak je kans op fantastische prijzen. Ik hoop dat je hebt genoten. Tot de volgende keer en veel plezier.